we proberen hier wat 15 jaar lang hier wat verlaagd weer om weer een beetje wat leven in Westergeest te krijgen op dit lepersheim hier. En ik ben op dit moment de score die altijd wat aan het bijhouden, om dat in de computer te zetten en als en al weer mooi uitrekenen en waar dan de eerste sprong had, die krijgen een prijs. Hoe verandert dat nou daar? Ja, vriend goed, we gaan nu misschien even een lichte mankementje met de leidingen die voorraad al en nou ja, daar ben ze nog even met de handen. En dan moeten we even zien hoe dat komt. Het waar zit je mee goed mee, hè? Ja, die is prachtig waar, joh. Het hier net beter kent. We hebben vanmorgen een paar druppeltjes hoor, maar dat is mooi al die voortwaait. En nou, we hopen dat we de hele dag ook waar horen mee aan een prijsuitreiking. En een stukje muziek komt eraan bij. Nou, dan hoop je er nog een heel gezellig beetje van de meidje. Wat er nu wordt eind hier? Wie het aan de toegang of heb je hem dan nog ideeën of dingen voorbereid? Nou, we hebben nog een vervolgdatum. Dat is hoe 4 weken gaan we dat aan doen. Maar ja, dat kwam nog zo mooi uit met deze dag. Dus we moeten het gewoon terugzetten.